Vasteloven samen van Oetberg voor zijn geland bij de berg gegeten. Maar zoals je weet, in heel Roerendalen weer op dezelfde momenten Prins Oet geroepen. Dus het is heel moeilijk voor ons om overal bij te zijn. We proberen het wel. Dus we gaan niet even kijken, wem ze hebben Oet geroepen. Gaat er even met. Vasteloven samen. Vasteloven? Kunnen ik even voorstellen de kijkers van TVL? Jawel, ik ben Rogier Peters, geboren en getogen in Berg. 42 jaar en eigenlijk een jong van Durham. En wat doe je in het dagelijks leven? Ik ben commercieel medewerker bij Dat Stolko in Duitsland. En wie heeft je in die nootje dan? Mijn pap, Don, mijn broertje Marco en mijn neef Kaatje. En toen geest je nog een leven hier als prins. Prins Rogier de tweede met een spreuk, bal aan de kant, scepter in de hand. Wat is het? Bal aan de kant, scepter in de hand. Eén keer wonen. Bal aan de kant, scepter in de hand. Zo de Vasteloven. Dankjewel, dankjewel. Vasteloven samen. Vasteloven samen. Hallo? Jullie zeggen, sorry. Een keer ook Prins Oetropen. Dat kunt je altijd heel even bellen naar TV11 0475 350061 of info@tv11.nl. En dan zeg ik, doet Vasteloven samen.